Nostro primeiro laboratório em região, que logra acumular e saca e data, pois a informação necessária para poder mandar hulana, que nós podemos analisar e trazer rapport de informação que nós suministrar. E a dura nós ano para lograr fine-tune full data, junto com a ajuda de Holanda e de hospital, nós logra acumular e sacar data baseado em critérios stipulados do RIVM. E assim nós manda a Holanda e assim nós logra agora aqui que a Holanda pode analisar e que nós promete em Caribe que a logra isso aqui. E a intenção é que mais laboratórios bem cerca para assim nós portem em comparação com a comportação de antibiotica de região aqui. Ja, antibioticaresistentie is een groot probleem in de wereld. We zien steeds meer bacteriën resistent worden voor antibiotica. En ja, waar we dan last van hebben is dat we patiënten niet goed kunnen behandelen met de juiste medicijnen. Dus wat belangrijk is dat als je de antibiotica meet, dat je kan kijken welke antibiotica geschikt zijn en welke niet. En soms zie je daar verschil in. En ja, we proberen daar een trend in te herkennen. Dus we verzamelen alle resistentiedata, die stoppen we in een database. En dan kunnen we kijken hoe of het toeneemt of afneemt ten opzichte van bijvoorbeeld vorig jaar. Maar we willen eigenlijk ook gaan kijken hoe het per regio is. Het mooie is dat Aruba nu aangesloten is als een van de eerste in het Caribisch gebied op de database van het RIVM. Ja, we hopen dat de andere landen snel mee gaan doen en dan kunnen we met elkaar gaan vergelijken. Er is een koppeling gemaakt van het laboratorium HOH met het RIVM, waarbij de naam van de bacterie, Staphylococcus of E. coli, tegelijkertijd met een resistentiepatroon wordt doorgestuurd, zonder patiëntgegevens. En op die manier kunnen we eigenlijk in de gaten houden hoe het gaat met de resistentie op het eiland. Para tratar paciente contra uma infecção, nós precisamos que tipo de bactéria está e com esta reagir riba antibiotica. Notur bacteria dokter não para tratar com mesmo antibiotica para stopar a infecção. Riba nos lab nós tem aparato para identificar a bacteria, pero também para check para que antibiotica está gevoelig of ongevoelig. É sei que men se antibiotica para eliminar a bacteria sim of não. Non sempre te